De festivalzomer is in volle gang. Met morgen natuurlijk het Oud-Limburg Schuttersfeest, het OLS in Melick. En vandaag is het al volle bak in Heerlen vanwege muziekfestival Park City Live. En ook dit jaar waren de kaarten weer snel uitverkocht. Verslaggever Jill Hamers is op het festivalterrein in Heerlen. En Jill, dat festival doet het goed, is ook druk, is bij jou te zien. Wat is het geheim van Park City Live? Ja, Jolien, of er een geheim is en wat dat dan wel mag zijn, dat zou ik eigenlijk niet weten. Wat me wel duidelijk is geworden, is dat de bezoekers hier, of het merendeel van de bezoekers, komt hier uit de buurt en uit de regio. En ik heb er een paar van hen gesproken en ze geven aan, ze zijn er niet voor een bepaalde artiest of voor de line-up, maar ze zijn hier voor elkaar en voor de gezelligheid. Voor de gezelligheid, leuk met mijn vriendinnen, samen op Park City Live, heerlijk, leuk. Wat brengt jullie eigenlijk hier? Ja, de liefde voor elkaar. Ja. Niet zozeer de muziek, want ja, hier houden we ook niet van. Maar gewoon bij elkaar zijn, mooi weer, ja, daar doen we het voor. We zijn hier met de kinderen, mijn Schwestern is hier, onze mansluis en alle vrienden, ja, met z'n allen. Komen sowieso, maakt niet uit wat er komt, we komen gewoon puur voor traditie en voor Park City Live, ja. Ja, Jill, met de sfeer zit het wel goed daar. Ben ik toch benieuwd, wat staat er op het programma vanavond? Ja, vanavond staan Pommelien Thijs en Guus Meeuwis nog op het podium hier achter mij. Maar er zijn ook andere podia. En daar staan ook verschillende Limburgse artiesten op. Zoals de Herfstzanenband. Die treden over zo'n kwartiertje treden die op een van de podia. En dan is er natuurlijk morgen nog een dag vol plezier. Jill, dank je wel.